Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank. Madame Koe, daar wordt gelachen, wordt gedanst, daar wordt gezongen. Madame Koe, met verlauwen, maar ook zeker met je jongen. Madame Koe, Madame Michu, maar ik geloof het leuke oer. Begin hoeveel vast, toch erin vast. Madame Koe. Het campingavontuur van vorig jaar heeft de zaken in de Madame Koe on Tour gen goed gedaan. De broerlof van de hoofdrolspelers, het bekende kapperstel Ronnie en Johnny, crashde op het laatste moment. En zoiets ga je te gneden in de kalde kleier zitten. Johnny is gedwongen opgenomen in een psychiatrische inrichting. Ronnie en Netteke proberen de kop boven water te houden met andere praktijken. Kortom, iedereen is over de toeren. Welkom bij de Madame Koe on Tour 2020.
Ach doch, ist das Konzert schon abgelaufen? Und wie war es? Van die prachtige muziek kan ik het net terughouden. Schwester Claudia, ik geloof dat meneer de Piper nodig verschoond moet worden. Zo, lieve patiënten, dat was ons woensdagmiddagconcert op Schwenschwen. Ik zie jullie morgen allemaal weer op de muziektherapie. Hè. En dan gaan we leuke kerstfluitjes zingen. Kerstliedjes zingen. Ach, dat is ja helemaal te gek, zeg. Oh, Entschuldigung. Meneer Severins, kunt u mij even aankijken, alstublieft? Ik kijk eens in de pupjes van mijn ogen. Eerste vriend, de muziektherapie is nu echt afgelopen. Hè. Ga er mee? Johnny, we hebben gerade in het teamoverleg jouw casus besproken. Ja, dat zal wel. Ik ben inmiddels wel gewend dat ik van het song ga. Ik ben er gek van. Meneer Severins, ga maar nu echt uw medicatie innemen, Hezo. Allee, kameraden, schat de klokken. Zij was even ook uit die naast. En zo meteen krijg je dan van de hoofdpsychiater, professor Dr. Freud, de eerste evaluatie. Ik lust geen Freud. En ik hoef al helemaal geen ovulatie. Hai, prosit. Bestel maar. Je weet dat ik niet kan laten. Nog even en dan begin. Volgens mij gaat het pan af. Ja, die is carnavalsverslaafd, ne? Althans, volgens professor Dr. Freud. Oh, gelukkig is dat de mensen nog een beetje vrolijk kan zien. Hey, trouwens, zuster. Diplompsychiater. Gertrude Schröder. Maar jij mag Trude zeggen. Oké, vrouw Schröder. Wanneer mag ik dan de witte slapper eindelijk uitstrekken? Ik ga jeugd. Ja, die dwangboos, Johnny. Ja, helaas. Volgens Dr. Freud heb je die nodig voor je eigen veiligheid. De veiligheid. En dat alleen maar omdat Ron mij verlassen had. Ik, de campingkar, het klein geslagen aan de frekkeling. Luidjes. De piano kan weer weggaan. Ja, logisch, hè. Daar met die dwangbuis, daar zal er voorlopig toch wel niet meer op spelen. Ja, let een beetje op je woorden, ja? Wie ben je vandaag weer? Krewinkel. Ja, Krewinkel. Ja, hij snapt het nog wel. Hij is natuurlijk de enigste die nog geboeid kan zitten luisteren. Maar alleen, meneer De Pijper heeft wel een hele moeilijke tijd achter de rug. Hè? Net als zijn fluiten zijn mannen mee verlaten. Moeilijke tijd schijnt te gaan. Wie de vrouw van mij verlaten nou, dan wordt het leven er alleen maar gemakkelijker op. Weet je, 4 manslu, hè? Ja. Ja, hè? 4 zijn heel goed in stand plassen, hè? Vrouwen zijn beter in zitten, zei ik. Also, Herr Krewinkel. Zo, ik leed me even gaan, Zo, ik zal even een gitaar langs brengen, hè. Wie bitte? Ja, de bloemen laten het kapje hangen. Schwester Claudia, breng meneer de Piper maar alvast naar de spreekkamer. Ja? De spreekkamer. Ik wil gaan met spreken. Ik ben uitgeluld. Och, meneer de Pijper. Zeg maar, Johnny, scherpe. Ach ja, laat nog maar zitten. Voor wel u helpen, hè, dat je het niet dogen van uw huwelijk een plekje kunt geven. Meisjes, kom jullie even zeg. Luister, we zitten nu in de adventweken. Hè? En ik zou het heel erg leuk vinden als de kliniek een beetje in kerstsfeer gebracht zou kunnen worden. Ja? Nee, och dat nog. Christmas, de strongs.
kunnen jullie een beetje gemütlichkeit regelen? Ja, danke, bitte. Ja. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Daar wilt je lachen, wilt je dansen, daar wilt je zongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. En het verlangen maar ook zeker met je jongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Madame Monsieur, maak ik wel een leuke oren. Begin nu wel pas, nog erin pas. Hoe puur van het lachen, dan en toujours. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Daar wilt je lachen, wilt je dansen, daar wilt je zongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. En het verlangen maar ook zeker met gaan jongen. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Madame Monsieur, maak ik wel wat leuke oren. Begin nu veel spas, nog erin pas. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Ja! Madame Koe, Madame Koe, Madame Monsieur, maak ik wel wat leuke oren. Begin nu veel spas, nog erin pas. Madame Koe, Madame Koe, Madame Koe. Kieken, het maakt er bijna niet uit of ze door vuurwerk verslaafd is of gokverslaafd. Ja, een moment. Ach, meisjes. Wat? Hoe prachtig versiert, ja. En ook zo snel, schön. Ja, weiter. Of vastelovensverslaafd, wie er... Schengen, ja. De enige remedie voor them is dat ze een algehele detox, vastelovensdetox inregelt en daarbij een jaar lang volledige onthouding van alle vastelovensmuziek. Anders raakt het volkomen van de wap. Collega, kunnen we dan niet beter met iets Rustiks beginnen? Iets Rustiks? Ja, ik stel voor iets van Thai en Marij. Thai en Marij? Het veldboeket of zo. Mijn broersboeket, ja. Ja, nou, geef ik dan aan die muziektherapeuten. Iets goed, ja. goed, collega. Dank je, ja. bitte. Ja, dank je, Volgende patiënt is meneer De Pijper. Meneer De Pijper. Sorry. Ik mag toch Johnny zeggen, hè? Ja. Och, laat maar zitten. Johnny, ik ga het verslag van het intakegesprek in Schans doorgelezen. En ik moet zeggen, ik ga nog een paar vraagjes vuren. Ja. Het eerste wat ik eerst nog willen weten van dich is... geloofst toe in de ware liefde? Oh, de ware liefde, dokter. Ja. Wie moet ik dat nou wezen? Ik had Ron nooit bedrogen. Althans, net echt. Maar heb ik wel. Ja. En dan nog wat ben ik vrouw. Op de dag dat Ron mij ten huwelijk... Stop. Wacht. Huur je het nou zelf? Wat, dokter, wat moet ik huren? Ik huur alleen maar Ron. Dat is een ziekelijke obsessie voor in de maan. Oh, ja, dat is wel eens angst geweest. Maar dokter, zo blissen hangen in dat stigma 100% homosensueel. Is dat dan erg, dokter? Kijk, ik stel in dit geval voor de zogenaamde truc in de kasttherapie. Oh, ik heb dat ook. Ja, dat had Ron ook tegen mij gezegd. Alles druk in de kast, Johnny. Ja. Die sexy t-shirts, die zeemleren onderboksen, die trillende hulpstukken. Alles druk in de kast. Ja, mijn mam die zag ook allemaal. Ja. Iedereen die opruimt, is te lui om te zoeken. Precies, Johnny. Ja. Opruimen, schoen chip maken. Chip? Ja. Is Ron op cruise? Cruise? Als ze mij ergens met op de kast kiest, dan is het wel met een cruise. Ron wil nog een keer met mij op een cruise gaan. Ja. We zitten vandaag op het reisbureau van Corona Cruises. Ja. En vraagt die juffrouw, wat wil er dan? Ja. Gescheiden bedden? Ja. Of gescheiden hutten? Ja. Zet Ron, gescheiden schepen!
Kijk, Johnny, eerst komt ze uit de kast en ook gaan voor de druk in de kasttherapie toepassen. Ik ken dat ook. Ja, zo. Ja, ik zit het aan Martijn Meiland nog niet toe, dokter. Ja, maar, Johnny, eerst nog even een testje. Net te moeilijk. Nee. Johnny, ik laat je een tekening zien en dan moet je mij zeggen waarom dat ze denkt. Ja. Nou, de eerste tekening is, wat denkt u aan? Aan Ron, dokter. Ja, goed. De tweede tekening, hoe denkt je aan? Aan Ron, dokter. Interessant. De derde tekening, hoe, Johnny? Aan mijn Ron, dokter. Ja. En ze geeft niet dag. Het zogenaamde Onnoes Albert Verlinde dissociatieve identiteitssyndroom met daarbij een zeer agressieve vorm van verlatingsangst. Johnny, is het echt niet opgevallen? Ik had dich 3 verschillende tekeningen laten zien. Ja. En een zekere tekening herkent toe de Ron. Ho. Merry Christmas. Nee, wacht eens even. Wij tekent hij nu de gans die tekeningen van mijn Ron? Uur of ik? Is hij nu gek? Ik ga trouwens jeugen mijn linkeruurtje. Ach, collega, mag die dwangboys nou nog niet ooit? Collega Tom, de heer De Pijper lijdt aan een zeer agressieve vorm van verlatingsangst. Verlatingsangst. Ron had mij verlassen. Hij had mij bedrogen met een vrouwtje. En hij had mij daarna lassen zitten door die zangeres te vrekkelen. Ik huur dat, hè? De wangbuis. Ah, collega, het is toch vrij logisch dat Johnny momentan lijdt aan een typische, relationgefixeerde agression lijdt. Ja, dat komt omdat hij emotioneel schommelt tussen het beeld van het romantische huwelijk aan de ene kant en die rauwe werkelijkheid aan de andere kant. Ja. Ik zou hem persoonlijk toch een lichter regime willen voorschrijven, met wat bezigheidjes en zo. Nou. Collega Troede, voor de zekerheid. Nog 2 dagen de dwangbuis. Befehl ist Befehl. Schwester Claudia! Oh, Entschuldigung. Schwester Claudia, Johnny, die darf nu gaan eten, ja. Ja, danke, bitte. En Johnny, ging het een beetje jong? Is er al wat meer duidelijk? Willst dich mit der Freund sehen, dann nimm mich mit, dann singen wir zusammen der allerneueste Hit. Wir springen, lachen, maken lol, dat is mich alles wert. Zeg dat ik een Eck aan en ik geef dich een week. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Dan kom weer de bloemen voor het Jansie aan de plui. En Jansie aan de op, zo hoe het Jansie aan de plui. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Ik kom weer in de bloemen voor het Jansie aan de plui. Het Jansie aan de op, zo hoe het Jansie aan de plui. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Ik ga naar de Eck af, ik ga ze net beneden. Het komt allemaal goed, jong. Ja. Meneer Nagel. Hallo. Ja, ik zie dat de medicatie nog niet goed is ingeregeld. Dokter, ach, mevrouw de dokter, kunt je mij misschien uitleggen hoe Johnny de Pijper ergens ligt? Heb ik keine Zeit dafür, ik moet weiter. Oh, nou, danke. Och, zuster. Ja. Ik ben helemaal de weg kwijt. Kunt je mij misschien zeggen hoe Johnny de Pijper ergens ligt? Maar zeker geen Johnny. Hij is zo in kamer 2. Oh, dat is fijn, dank u. Oh, nog een schat. Ja. Wat is dit hierachter? Dat? Ja. Dat is de gesloten afdeling. Die maken daar echt niet de weg. Zijn die allemaal van Herlen? Och, Johnny Hiebussen. Hallo. Och, zo. En wie gaat het nu met ons steeds weg? Netteke.
Ik ga een ek af. Of gekske, dat wisten we toch al lang. Ja, maar nu is het officieel. Nee, dan kregen we wel weer in de greep. Kijk eens wat ik tegen heb metgebracht. Ah, Ron? Nee, niet Ron. Kijk, een heel lekker speciaal toetje. Ik ben extra gekomen om dich te voren, hè? Omdat ze in dat ding zit, zet dat niet geit. Nou, kom, een beetje gezellig, hè? Zo. Een hapgeweurde visjes. Lekker, hè? Bah, vis. En een hapje van nattigel. En een hapje voor... Ronnie? Ach ja, ik kan al zijn leven zoveel van hem moeten slikken. Ja, ik ook. Wat heb? Oh, Geet het, Johnny. Het is een beetje verslikt, geloof ik. Zeg, maar wel goed blijven eten, hè? Want de wet, de liefde, geet door de maag. oh ja, bij mij likt de liefde op de maag. Ja, ja, ja. Netteke, Ja, wie zou het toch met mijn Ron zien? Denk ze dat hij gelukkig is met die vrouw? ja, dat weet ik ook niet, Johnny. Nee. Nee, Zullen we ook wel nooit te weten komen? nee, Ik weet niet hoe dat uithinkt. ja. Maar ik ben wel heel blij dat het me vreugd. Wat? Want met mij gaat het fantastisch. Oh ja? Ja. Ik ben met het geld van de scheiding van Berlusconi ben ik een eigen datingbureau begonnen. Ja, met mijn knappe kiek op de kerels. Is dat echt een shot in de roos? Oh, de roos! Dat liedje had er al voor mij gezongen op mijn bruiloft. En toen is er nog van tussen gegaan met die Christina Deutenkom in het zoer. Een verrekkeling. En nu ben ik dus bezig met het verzamelen voor allemaal hele lekkere kerels voor op mijn, in mijn databank. Ja, och Johnny, misschien zit er ook nog wel wat leuks voor dich bij. Nee, laat maar. Ik hoef geen afgelekte boterham meer. Dames en heren, in verband met de privacywetgeving AVG mogen we geen namen van patiënten meer omroepen. Wil daarom de meneer met de psychische problemen vanwege impotentie naar spreekkamer 4 gaan en de mevrouw met nymphomane kleptomanie naar spreekkamer 7. Dank u. Einsam wie immer vorüberrauscht die Jugendzeit in langer Einsamkeit. Mein Herz ist schwer und trübt mein Sinn. Ich sitz im kalten Käfig drin. Lippen schweigend, flüstern Geigen, hab mich lieb. Alle Schritte sagen bitte, hab mich lieb. Jeder Druck der Hände deutlich mir's beschrieb. Er sagt klar, sie ist wahr, du hast mich lieb. Hast du doch oben vergessen auf mich? Es sind auf mein Herz nach Lebenssieg.
Ah, dag dokter. Ja, dokter, ja. Je moet nog naar een uitvaart. Nee, ik heb zelf alles geregeld. Zelf alles geregeld. Ja, en dan viel ook nog mijn relatie verbroken. Ach. Mijn partnervoet. Oh. Kijk, op de dag dat ik met mijn Johnny zou gaan trouwen, laat ik me de kop gek maken dat ik zo lekker wief. En hoe is dat wief? Lekker wief. Vertel de dokter daar een schat meer over. Dokter, het is op het doodstellen hoes. Doodstel? Ja, vertrokken. Gecondoleerd, sorry. Nee, afgehouden binnen de scherpe Italiaan. Oh. En toen ben ik maar weer terug naar het Hollands gekomen. Kijk, en daar kon ik bij een uitvaartondernemer beginnen. En ik ben een van de weinigen die het nog op de ouderwetse manier deed, samen met de shop, zeg maar. Kijk, ik probeer dat begraven in Ieren te houden. Hè? Want tegenwoordig weet het allemaal meer crematorium. En daar is het nu stervensdruk. En hoe zagen mijn collega's op het crematorium dat ik daar aan de burn-out had opgelopen. Het crematorium. Burn-out. Ach ja. Het is toch een prachtig vak, hè, u zo begeleiden in hun laatste levensfase. Levensfase? Ja. Die zijn toch echt dood? Ach. Ja. Trouwens, mijn specialiteit, dokter, is het opmaken van lu. Ja. Ik zou zelfs nog van zo'n lang gezicht zou ik een lekker stuk kunnen maken. Ja. Een lekker stuk? Echt waar? Ja, montagekit. Oké. Maar du hast niks met haar, hè? Nee, die zijn dood. Trouwens, ik zal je een smikeertje geven. Kijk, voor wen het is in de familie. En dat is wel grappig. Let op, we stonden nog op Facebook. Ja. En de lui, die beginnen dus nog te liken. Liken. Attentie! Willen alle patiënten naar hun kamers gaan in verband met de ronde van de medische staf? De ronde van de medische staf, dan moet ik helaas weer gaan. Oh, de dokter maar... Dag, nee, ik moet gaan, meneer. Dag. Zo, Jean. Neem hij maar alvast plaats, hè. Professor Freud komt zo langs. Hallo, ik ben Ron, ex-camping... Hier zit straks aan de beurt. Straks? Ja. Dossier. Ja, Meneer zijn vriend, uw vastelovensverslaving speelt bij hem op. De zuster zei dat je nogal fel reageert op kleuren. Rood, geel en groen is de kleur van dat verslaving. Meneer zijn vriend, je begrijpt natuurlijk wel dat de lui gaat een beetje een vastelovendskijk vingen, hè? Routewesser. Meneer zijn vriend, hoe ervaart u het leven eigenlijk? Zo wie een reuzenrad, zo draait het lief. Kijk, hij ziet het leven tenminste van de zonnige zijde. Laat de zon uit het hart. Neemt het leven niet serieus. Geniet van het leven, zolang als ze kent. Maak spaas en plezier, doe leefst toch maar eens. Maar straks, als het te laat is, dan heb je de spiet ervan. Geniet dus van het leven, zolang als het nog kan. Noteer, poeveldieet afbouwen. Verzameling boete, zittige polsbandjes inleveren, afgeven. En ook de confetti-vuurrood afgeven. Daar zal de poetsdienst helemaal wel blij met zien. En denk eraan, meneer zijn vriend. Geen Beppie Kraft hardcore filmpjes mee kijken. Volgende. Dich kennst mich, tralalala. Maar dokter, nu ben ik aan de beurt. Ik werd een beetje gek van dat Je wachten. weet niet gek, je zit al gek. Anders soort je niet.
Zo, dossier. Je wat toilet is? Vuurwerk verslaafd bis in de genen. Wie is dat zo'n stange? Dat zal ik u vertellen, dokter. Ja. Het is al begonnen wie mijn mama het nieuws naar buiten bracht van haar zwangerschap. Dat sloeg al in wie een bom. Ja. En op school zag ze al glimmer tegen mij. Chefje, dat zou het buskroet niet uitgevonden. Ja, en wie mijn papa dat toes hoort, dat ontplofte zo gaat hij. Dus ik kreeg regelmatig een knal van mijn kop. Ja, papa houdt sowieso altijd een heel kort luidje. Ja, dus uw thuissituatie, zeg maar, die was al vrij explosief. Ja, dat werd 16 zitten in bed. Dus in je jeugdjaren is er ook al wiet gegangen? Heel wiet, dokter. Heel wiet. Het ging zelfs zo wiet. Ja. Dat als ik als kind zin het iets gewoon bestellen, dat ik maar één optie hou. Een raket! Ja, en als ik naar de dokter moest vragen, als ik krank was, was er altijd maar één diagnose. Ontstekingen. Noteer. Conclusie. Geen piel op te trekken. Therapie. Zorgen dat meneer geen vuurwerk in hen giet. Dan gaat er geen zin in dat hij iets dags de ganse zaak ontploft. Verder voor u. Mooi. Noteer. Plat spuiten. Dus kort samengevat, het doel van deze groepstherapie is dat iedereen zich voorstelt als een dag van de week die hem het meeste aanspreekt. Hallo, dag. Ik ben er Johnny. Johnny, doe best in een bepaalde dag van de week en dus legs uit waarom. Ja, maar ik ben geen dag van de week, ben ik weg van binnen. Johnny, Ben ik zo, verpakken even iemand anders. Minister Friets, welke dag van de week zit hier en waarom? Am Aschermittwoch is alles voorbij. Hallo, Aschermittwoch. Alle nee? Ja. Hallo, Aschermittwoch. Zal ik anders de donderdag dan maar even doen? Want ik ben mal van de donder en de knal en het vuurwerk en zo. Hè. En met vuurwerk heb je altijd een hele hoop kumper. Gedonder. Hallo donderdag. Hallo donderdag. Hallo, donderdag. Boom, boom. De voormalige Lucia de B. Ja. Welke dag van de week bist toe? Dinsdag. Oh joh. Want ik had altijd een afspraakje met de drummer van de band. Boom, boom. Hallo dinsdag. Hallo dinsdag. Johnny, begreep ze doen een beetje? ja,
Ja, dan wil ik wel de zondag zien. Hallo zondag! Hallo, zondag. En waarom de zondag? Ik ben zondag wel vrij. Ik wil de zondag zien, omdat zondag eigenlijk mijn trouwdag wordt. Maar Ron, dat had mij net alleen de zondag verzout met de ganse weg. Ja! Zuster Claudia, heb je een beetje de gaten hoe in deze therapie omgong? Het ging erom om zoveel mogelijk emoties los te kunnen krijgen. Nee, hoor, meneer Obons. Ja, daar heb ik zelf ook altijd last van, ja. Het meest emotionele moment voor mij persoonlijk is nieuwjaarsdag. Dan begin ik onophoudelijk te zitten. Hè. Van 's morgens 10 tot 's nachts 2 uur. Met al die vuurwerkpakketten, dokter. Vooral de Sky Dream. En de Big Thunder. En de Great Flames. Oh, en cracking balls. En plofkippen. Plofkippen? Oh, ja, want op nieuwjaarsnacht, ik stond dan altijd in vuur en vlam. En ik moest ook altijd komen, optreden. Ja! Ja, gillende keukenmeiden, die heb ik ook. Ja. Nee, dat is toch allemaal zo'n romantische avond met de Ron. Ron maakte daar immer een buffetje voor 2 personen. Opgewarmde kouschotel. Ja. En dan houden we speciaal voor mij een flekkersterretje erbij, ja. Met een grote vleesstand. Bon, je bent dan met muziektherapie begonnen, hoor ik. Nee, dat is de bedoeling. Ho, Merry Christmas. De bedoeling van deze therapie wordt om zoveel mogelijk ik ga daar geen eten te leren. Om niet immer met vaste loven te kallen. Katja, nummer uur voor verzorgverig. Je verstaat er geen fluit van. Uitgang is daar, professor. Ja, daar. Goed zo. En wel, hè, het is nog helemaal geen carnaval, hè? Jammer genoeg niet. Nee, want eerst krijgen we nog kerst. Hè? Ja? En daarom zingen we vandaag kerstliedjes, hè? Hey, want in onze hospitaal, hè, is muziek de beste therapie. Oh, kerst. Oh, dan moet ik altijd denken aan Santa Baby. Oh, zo leuk. En ik zong dan altijd solo. Mooi, het is weer zo'n familie. Nee. Kijk, we beginnen eerst met... Last Christmas, met die. Mag ik dan solo zingen? Ik ben tenslotte toch de professionele zangeres. En wel, hè? Ja. Dat is een leuk idee. Misschien kunnen we wel op de kerstavond hier van de hospitaal samen een optreden verzorgen. Ja! Oh, wacht. Ja. Eerst eens oefenen, hè? Ja. Hey, Lucia de B. Ja. Begin jij maar, fluitje van een cent. Hey, en anders helpen wij wel. Oh ja, leuk. Ja, oké. Last Christmas I gave you my heart, but the very first day you gave it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy, I keep my distance, but you still catch my
Claus is coming, Santa Claus is coming. Wel, meisjes, kennen we nog andere kerstliedjes misschien? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose. Jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells. Ooh, ah. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. Sing me my tears, I'll give it to someone special. This Christmas, ooh, this Christmas, this Christmas, ooh, this Christmas, this Christmas, ooh, this Christmas, I'll give it to someone special. Oh, zo. De aanmeldingsformulieren voor het datingbureau zijn binnen. Netteke deed het. Datingbureau voor hoger opgeleiden. Ja, ook verlegen opgeleiden. Ja, eigen zaak, eigen baas. Ja, dat moest schept, hè. Ze niet weten waarom hoe het hinkt. En Johnny in de klap smulen. Even de wifi checken. Want voor een datingbureau is één ding heel belangrijk. Date er het of date er het niet. Maar een super schone dag. La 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 la. Absoluut niet. Ik ben een bellen. Och, de kleintje. Datingbureau Netteke deed het met het Netteke. Netteke, En ja, Netteke zelf. met Ron. Ron! Oh, doe eeuwige misselijke rotte vent is de bus. Wie durft u te bellen? Nou, dat was u Johnny aan hebt gedaan. Dat is er tussenuit bus gegaan met die tweede stumzangeres. Doe, dit is het leegste van het leegste. Dit is verkeserie. Dit is ba. Ja, dat verdomde Ieske, wat? Man, ik ben een bellen. Zing eens niet dat. Pak die ten Alpen Express. Ja, Ron. Netteke, het spiet me. Het spietig. Spiet. Daar heb ik de hele kelder van voor liggen van spiet. Hè? Maar de Johnny die zit ondertussen wel mentaal helemaal aan de grond. En bij hem kan dat puin op haar opruimen, ik. En dan ben ik ook nog eens mijn baan kwijt geraakt. Baan? Hast du gewerkt? Du was toch met de Berlusconi? Oh, zei me goed over dat, maar. Daar heb ik echt nog geen 5 minuten na de stoel afgehouden, bus. Heb ik hem de bons gegeven. Dat waren een oplichter. En, hè? Dat waren geen Italiaan. Nee. Dat waren uit Weert. En hoe weet het, hè? Ja, het kleine net eerst. Ja, sterven in Weert. Let ik, maar het spiet me echt. En luister, ik ga me vuur genomen. Ik wil weer terug naar de camping. Alles opbouwen, zo wie vroeger eigenlijk. Zei goed, nee, dat kun je vergeten, die camping opbouwen. Weet je, nou, dat is toen weg was gegaan, heeft Johnny die van gif zo ramvankundig weer ineen getummerd, dat hij weer precies zo uitziet als wie dat geel ze kocht. Nee, dat kun je vergeten. Ron? Nou ja, zeg. Opgehangen. Moest ze daar nog weer met? Weet ze dan of er in Nederland is? En moet ik dat nu Johnny zeggen of niet? Even met de psychiater overleggen. Meneer De Groene. Groene.
Ja, meneer De Groene, geef zit aan de beurt. Goed. Kom maar even met. Oké. Attentie! De mensen die hier zijn voor de bijeenkomst omgaan met vroegtijdige zaadlozing. Deze bijeenkomst is pas morgen. Dank u. Zuspier. Gaat je maar even liggen. De psychiater komt zo. Uitkleden? Nee, is niet nodig. Laat maar aan. Goh, Johnny. Jongen, spijtig dat we uw muziektherapie moesten onderbreken voor uw gesprek met professor Freud. Hè. Ik zeg nog zo tegen uw vriendin Netteke dat met name bij die Italiaanse fluitjes, hè, uw Italiaanse muziek, uw emotie zo goed loskomen. Meneer de Pijper, zit hij in kamer 2 veilig? Ja, juist gebracht, ja. Oké. Meneer de Pijper, sorry. En? Wie veulen voor ons? Vuur. Ja. Ik voel in ieder geval dat er erg weinig beweging in zit, dokter. Kijk, op het crematorium, zuster, zagen ze licht onvlambaar. Iets werkelijk op de kerkhof. En daar worden doodstel, zo stel dat er zorgzee nog in het koren zwamen. En nu werk ik op het crematorium. En daar is het stervensdruk. En kijk, dat kun je een beetje door de vergrijzing en bij Roda allerlei lijken uit de kast. Ja. Kijk, de ene zien het doet, zei ik immer. De ene zien het doet. Ja, is een ander zin een fluit. Een burn-out, geen fluit. Zuster Claudia, ik denk dat je meneer de Pijpers in de dwangbuis uit kunt doen. Oh, Ja. oh, heerlijk. Eindelijk en de wisse slabberens oes. Hij ligt nog een beetje op een kapperscape. Ja, maar is het zo warm, ik kan de verpeurster van. Ja. Kijk, zuster, en daarbij willen de lui immer meer maatwerk, hè. Ze willen allemaal meer maatwerk. Dat zien ze bij de koffietafels. Kijk, een paar weken geleden hebben we voor pastoor Frans voor begraven. En de woelde familie geen cake bij de koffietafel, maar nonnenvoeten. En ze hebben voor het aangepast bij een imker. Die wil ook geen cake, maar die willen pienenstich. En toen hou ik me toch eens laten invallen. Een beetje pijnlijk verhaal. Waar een is thuis zich opgehangen. En daar heb ik gezorgd voor strikken. Net zo goed gevallen. Kijk Johnny, de best uit de kast gekomen. En nu gaan we de truc in de kast therapie toepassen. Ja, ja. Ik zou zeggen, gang het stoor. Nee, dat is uit de kast. Schröder, psychiater. Guten Tag, Frau Doktor. Hallo. Setzen Sie sich. Danke. So, mal gucken, ne? Ja, ja. Begrafenunternehmer, sehe ich. Das helpt die Fröhlichkeit auch nicht echt, ne? Nee, dat is een beetje noodgedwongen. Kijk, ik runde samen met mijn Johnny een camping in Italië. En op de dag van de bruiloft las ik me de kopjek maken. Terug zo, nou, lekker wief. En nu heb ik de Johnny gewoon door alleen gelaten. Ja, dat hoor ik vaker de laatste tijd, ne? Also, het werd u allemaal een beetje veel te veel. Ja, veel te veel. Ja. Tja, wie een Keul graaft voor een ander. Der graaft zijn eigen graf. Ja, jawohl. Ja, Johnny, dat zal nog wel even enige oefening vergen. Ik zou zeggen, zuster, het driemaal-daagse goed oefenen. Ja. Johnny, ik geloof in het verslag nog dat ze kapper is. Ja, eigenlijk wel, ja. Oké. Dan hou ik hier dat ze in het kader van de arbeidstherapie bij ons in de kapperszaak kunt werken. Dan als ze tenminste gaat omhangen. Ja. En voor nu, vandaag, voor de laatste oefeningen, gaan we een zogenaamde herbelevingstherapie toepassen. Vrij naar dokter Vogel. Ah ja, inderdaad, dokter. De vogel is gevlogen. En dan stond hij met een half ei en 2 lege toppen. Zuster. Johnny, voorhand recentelijk deze virtuele stretch-situatiebril ontwikkeld. Ik hou hier dat ze hem even zo willen opzetten. Ja. Met alle Dan kijkt ze er doorheen en dan
zult ze bepaalde beelden gaan zien. En hoe moet u mij zeggen wat u bij die beelden voelt? Ne? Und dann machen wir jetzt ein Experiment. Ausziehen? Nein, lass sein. Gottes Willen. Nee, machen Sie mal die Brille auf, ne? So, ja. Oh. Ja. Ei. Und dann vertellt u mij daarna precies wat u voelt, ne? Zit die gut? Ja, es geht. Oh, daar hast du den bedreger. Toen is mijn droom op elkaar gespat. En nu zit ik toch met middenin de smeerlap. Oh, Johnny, mijn grote liefde. En neemde ik zijn grote liefde. De bedreger. Beschrijf mij wat ze voelt, Johnny. Wat ik voel. Ik voel alsof een Pikenees mij langs de beer had gepist, ja. Trouw je nog kom je, Johnny, trouw je nog. Ken dit oors? Nee, dan gaat het volhouden, Johnny. Dat volhouden. Ach, wat ben ik dan aan fotlaag. Wat ik hem aan aangekomen. Johnny, deze confrontatie is nodig om al die teleurstellingen te kunnen verwerken. Teleurstellingen, dokter. En wat pas een teleurstelling wordt. Wie ik in Londen kom. Ja. En ik merk het, dat Big Ben een klok wordt. Dat wordt pas een teleurstelling. Dokter, zou dat misschien komen omdat mijn opa homo wordt? Johnny, de mannenleefde is niet erfelijk. Oh, ja, maar mijn pap wordt ook. Ja. En ook mijn broer. Interessant. Meester Anemus, betekent de familie die van vrouw u hield? Jawel, mijn schwester. Ik hou wat zo'n donkerbrood van moeder dan, ja. Jongen. Ik zag het allemaal virtueel voor me. Ik darf toch gewoon zeggen, hè? Jongen, Het zit bij dich aan een virtueel in de kop. Je moet het loslaten. Wie suis deel 1 van de Madammekoer on Tour 2020. In deel 2, met onder meer butenreed naar Huub Stassen, gaan we merken of de gemoederen bedaard zien of dat iedereen nog over de tour is. Johnny, dit woord voor u. En ik zou zeggen, goed blijven vanuit. Madame Jeu, maar ik geloof het leuke oren. Begin nu wel vast, toch erin vast. Madame Koer. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra Wonen en Rabobank.